Streamingsdienst Spotify is dit weekend exact 10 jaar actief in Nederland. Met de dienst heb je toegang tot meer dan 50 miljoen nummers van alle genres. En per dag worden daar zo'n 20.000 nieuwe tracks aan toegevoegd. In totaal heeft Spotify 271 miljoen maandelijks actieve gebruikers, waarvan 124 miljoen betalende abonnees. Dat de dienst enorm populair is, kunnen we dus wel stellen. En invloedrijk ook. Dat merken we aan de muziek van tegenwoordig. Busy. Kan je bewegen met je culo, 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 culo. Het is niet niks wat Spotify geflikt heeft. In enkele jaren heeft het Zweedse techbedrijf de muziekmarkt veroverd. De CD is dood en illegaal downloaden vanaf de zolderkamer met Casa Light, LimeWire of Napster zit er niet meer in. Spotify redde niet alleen de muziekindustrie van internetpiraterij, maar veranderde ook het verdienmodel achter muziek. Niet langer verdienen artiesten hun geld met het uitbrengen van traditionele albums, maar met streams. Ook Limburgse artiesten pakken flink wat streams op Spotify. En dan is DJ-duo Lucas en Steve uit Maastricht de absolute hardloper. Die zouden ons kunnen kennen van muziek. Platen als Where Have You Gone, Up Till Dawn, Summer on You, I Could Be Wrong. Perfect, niet vergeten. Ja. En nog heel veel meer. Ja. De invloed van Spotify op onze muziek. Eigenlijk valt dat wel mee. We maken in essentie gewoon de muziek die we willen maken. We zijn wel eens bezig geweest met een plaat waar we dachten, nou dit kan misschien wat sneller in het begin van de plaat, want je wil dat mensen er niet al verveeld raken in de eerste minuut, maar je wil de aandacht vast blijven houden. Nou ja, goed, maak je een plaat waarvan je denkt, dit is meer voor clubs bedoeld, even iets opbouwen, je wil energie opbouwen. Mm-hmm. Dan begin je wel eens wat rustiger, omdat je wil die festival-energie, die wil je brengen, dus dan hou je daar rekening mee. Doe je dat op Spotify, ja, dan kan het wel eens gebeuren dat de luisteraar denkt van, een beetje saai, hop, volgende. Dus in die zin maken we wel eens een aparte Spotify-edit. Ja, je zegt dat je wil de aandacht vasthouden. Het is vooral belangrijk om volgens mij door die eerste 30 seconden heen te komen. Hè? Ja, volgens mij wel. Dan heb je een play, dan heb je een stream erbij. Maar ja, ik bedoel, dat is niet iets waar Lucas en ik op mikken. We willen gewoon dat mensen onze hele plaat luisteren. En wij maken, zoals Lucas net ook al zei, wij maken gewoon speciale Spotify-edits om het karakter wel van de plaat over te laten komen, maar gewoon in een iets kortere tijd. De eerste 30 seconden is dus belangrijk op Spotify, maar ook de opbouw en de lengte van een nummer moeten aan bepaalde eisen voldoen. Artiesten die dit in de vingers hebben zijn rapper Kosso en zijn verloofde Dorentina. Ze maken allebei muziek. Dat hun songs aanslaan blijkt wel uit de cijfers. Allebei staan ze in de top 15 van meest gestreamde Limburgse artiesten. Zag jou toen in PA, likte jou op Insta, jij was al van mij. Was al van jou, voordat jij dat wist, ben jij niet in mijn zicht. Ik ben nu, sinds mijn begin dat ik mijn eerste liedje op Spotify heb gezet, 75 miljoen keer ben ik nu gestreamd. En Dorentina zit nu op 18 miljoen streams, sinds een jaar dan. Als ik zie dat bijvoorbeeld één song van mij 4 miljoen streams heeft, dan ben ik daar heel trots op en zeg wauw, ik heb echt heel veel mensen met deze muziek kunnen bereiken. En ze vonden het leuk. Maar dat is het eigenlijk. Je weet natuurlijk wel op een gegeven moment wat Dorentina zegt, je ziet aan de streams wat ze leuk vinden. Dus wat jouw fans het meeste luisteren. Cijfers, weet je, streams, aan de streams kun je zien, dat zijn gewoon, cijfers vertellen veel. Dus aan de cijfers zie je wel wat voor muziek het meest gewaardeerd wordt door je fans. En als je in de studio zit, bijvoorbeeld we hebben 500 PS, heet een liedje van ons, die zit nu bijna op 5 miljoen streams.
Als je dan naar de studio gaat, dan ga je wel meer met een gevoel van we moeten misschien iets in die richting gaan maken, omdat de fans dat wel het leukste vinden. Het blijkt zo te zijn, heb ik al vaker gehoord van artiesten, dat de gemiddelde tijd waarop mensen zeg maar, zich afvragen of ze dit willen horen, is gewoon heel kort. Dus na een paar seconden heb je iemand bij de kladden of niet. Dat is een beetje vergelijkbaar met literatuur. Herman Brusselmans zegt altijd dat de eerste zin het belangrijkste is van een boek. Bij de eerste zin zegt hij, weet je al of een boek goed is of niet? En of je verder gaat lezen. Dat lijkt me erg snel. Maar als je dat op muziek loslaat, betekent dat dus dat een nummer met een intro van 2 minuten, waar je langzaam in de stemming komt, maar pas na 2 minuten hoor je waar je eigenlijk naar zit te luisteren. Ja, dat heeft denk ik een kleinere kans om het te redden dan 20 jaar geleden. Weet je, als een track 3-4 minuten is, doe je er langer over om hem vaker te kunnen streamen, zeg maar. Als een track 2 minuten is, kun je hem vaker streamen, want hij is sneller voorbij, weet je. Het zijn wel tactieken. Nummers worden dus steeds korter, maar albums juist langer. Dat heeft alles te maken met de manier waarop wij Spotify gebruiken. Nagenoeg de helft van de gebruikers luistert via afspeellijsten. Die kun je zelf samenstellen, maar Spotify biedt ze ook hapklaar aan. In alle soorten en maten. Als een plaat uitkomt, de eerste dag is iedereen bezig met in welke playlists komt die. Want dan kun je een beetje een inschatting maken hoe de plaat het gaat doen. Als je echt groot wil worden, dan moet je gewoon een afspeellijsten zijn. Want ik zie het ook aan mezelf. Als ik bijvoorbeeld in mijn auto stap, ga ik niet extra per se artiesten zoeken. Sondern ik pak gewoon een afspeellijst en laat die gewoon lopen. Dat doet elke shisha lounge, dat doet, weet ik niet. Ja. Overal heb je dat gewoon. En daarom is het heel belangrijk dat je daarin zit. Want bijvoorbeeld iemand die je dan nog niet kent, hoort je dan in deze afspeellijst en denkt zo van oké, wacht, ik zoek even, wie is dat, want ik vind het leuk. Krijg je misschien een nieuwe fan erbij? Juist, nieuwe fans daarbij, gewoon meer streams. En ik denk afspeellijsten zijn gewoon super belangrijk als je echt groot wil worden. Ja. Is het eigenlijk de kunst om zoveel mogelijk New Music Fridays binnen te halen. Dat zijn playlists, die heeft eigenlijk ieder land. En als je daar ingezet wordt, dan zijn heel veel mensen die het volgen in dat land, die zijn geneigd om dan voor nieuwe muziek als eerste in die playlist te kijken. Het is wel aannemelijk dat als je met heel veel begint, dat je ook met heel veel playlists begint, dat je dan met veel streams eindigt. Ik merk dat ik door Spotify heel veel nieuwe muziek heb ontdekt. 10 jaar geleden had je al natuurlijk, als je iets kocht bij een internetbedrijf, stond eronder van, als je dit leuk vindt, vind je misschien dit en dit ook leuk. En vaak klopte dat helemaal niet. Dan was je zelfs beledigd. Hoe kun je nou denken dat ik dat gaaf vind? En bij Spotify klopt dat eigenlijk steeds meer. Die algoritmes zijn best wel precies. Dus ik heb best wel vaak een album opstaan of een afspeellijst opstaan. En dan is die afgelopen en dan gaat Spotify zelf verder op basis van wat Spotify vermoedt dat ik ook tof vind. En heel vaak klopt dat. En heel vaak zijn dat ook dingen die ik nog helemaal niet kende. Ik heb best wel veel artiesten de laatste jaren leren kennen door Spotify. Spotify heeft grote invloed op de muziek van nu. Maar dat betekent niet dat oude nummers niet meer beluisterd worden. Wij hebben een Limburgse top 15 samengesteld op basis van maandelijkse luisteraars. En daar staan een aantal opvallende namen in. Hou me vast, leg mijn hoofd lief op je schouder. Bestel maar, nu ben ik het niet gaan worden. Maar het is een naam, begin ik, dat je wilt echt de laatste worden. My love, diamond rings and Chevrolet. My love, aces high and cigarette. My love, where the Mississippi rolls down to the sea. Waarschijnlijk staan die ook op een... ik wil niks aan nadelen van het Pussycat, maar ik kan me niet voorstellen dat zij een soort hardcore following hebben nog steeds, die elke dag die nummers kapot streamt. Dus ook fans hebben nog steeds. Maar dat is toch een ander verhaal dan bij rock- en urban artiesten. Dus waarschijnlijk staan zij in een paar hele goede 70s playlisten. En vergeet ook niet iemand als George Baker, die opeens een enorme hit had omdat hij in een film van Tarantino terecht kwam. Je kan natuurlijk ook via een hele rare omweg, een soundtrack, die ook heel veel gestreamd wordt, kun je natuurlijk alsnog een soort hit houden. Voordat jij dat wist, ben jij niet in mijn zicht. Weet dat ik jou mis. Shisha, kijk hoe ik en alert. AMG, kijk hoe ik en alert. Flipper terug en ik geef gas en ik flip hem door, dit is V8.
Oh, Perfect. ja. Dat is jouw zeker. buurjongen toch geweest? Nee, geen buur, maar Oh. ik kom nog uit Bergen ter Blijt. Oh, ja. Bergen ter Blijt. Ja, maar dat komt omdat dat is eigenlijk een soort van vertaling, een Spotify-vertaling van de top 2000. Als je ooit een hit hebt gehad in Nederland, sta je eigenlijk voor de rest van je leven in de top 2000. En ben je dus ook de rest van je leven op Radio 2 te luisteren. Als jij ooit een goede 90s clubhit hebt gehad, zoals Two Brothers on the Fourth Floor, sta je waarschijnlijk de rest van je leven in allerlei dance en retro en 90s afspeellijsten van Spotify. En blijf je dus gewoon gestreamd worden en blijf je ook hoog noteren. De grootste Limburgse artiest is gewoon André Rieu. Punt. Dat is onze wereldster. Waar ik ook ter wereld ooit ben geweest, als ik een platenzak inging, hadden ze niet alleen platen van André Rieu, ze hadden een apart vakje van André Rieu. Als jij in Sydney en in Milwaukee, dan heb ik het allebei zelf gezien, een vakje hebt met jouw naam en een poster ernaast. In het geval van André Rieu, dan ben je een wereldster. En toch weet ik zeker dat André Rieu niet op 1 zal staan. Misschien zelfs niet eens in de top 5. Wat al aangeeft hoe anders Spotify is dan in de beleving van heel veel mensen op andere gronden populariteit. Dus die nummer 1 is niet André Rieu, is waarschijnlijk ook niet Robin Haase, die denk ik heel veel mensen zouden noemen. Is waarschijnlijk een artiest die een veel jonger publiek heeft. Meer uit het Maastrichtse hart zou ik zeggen André Rieu, maar dat is omdat ik hem echt een legend vind. En buurman. Ik denk dan Yellow Claw op 2. Wij staan dus op 1. Ja. Ja, oh, wacht, ja, ik wil zeggen. I'm gonna search for you all night long, screaming I wanna know where you've gone. Ik heb het idee dat er meer carnavalsartiesten... Beppie? is helemaal niet zo. Ja, bijvoorbeeld. Niet? Nee. Beppie, Kom op, Erwin. mensen. Beppie. De zangeres van Limburg. Tijdens carnaval misschien wat meer. Ja, dan het dan, ja, maar momenteel is het net wat laat. Ja, ik vind wel, dat hoort er gewoon in. Niet alleen als ze niet genoeg streams heeft, dan maakt niet uit, maar Beppie moet erin.